een van de kleinere tuinen waar de hagen helemaal omheen zijn om het af te scheiden van de rest van de tuin. Prachtige rondgeschoren taxushagen. Mooie mix van planten met witte Allium multibulbosum, Allium nigrum, siergrassen. Ook een heel mooi stukje met veel wilde planten. Ik ken de knipvormen van de taxus op de achtergrond. Ook hier weer veel wilde planten, zoals de smeerwortel hier vooraan. Op de achtergrond die witte bloemetjes en margrietjes. Echt een heel sfeervolle tuin met die prachtige taxus eekhoornfiguurtjes zitten er bovenop, denk ik. En ook wel mooie siergrassen tussendoor. En hier sta ik op een verhoging om even goed overzicht te krijgen. Een soort bermgevoel krijg je hier. Met pioenrozen, margrieten, fluitenkruid. Allerlei wilde planten. Zorg hier voor een heel ongedwongen sfeer. Aan het eind van mijn rondje Great Dixter loop ik hier nu nog eventjes langs het huis. Prachtig oud vakwerkhuis hier. Hier vormsnoeien van buxus. Veel bezoekers hier natuurlijk, want het is echt een heel beroemde tuin hier in Engeland. En wat ook zo leuk is hier, dat zijn al die mooie pottencomposities. Dan heb je natuurlijk heel veel mogelijkheden om ook wat meer exotische planten te kunnen kweken. Even aan de achterkant van het huis aan het kijken, waar die bekende bloemenweide ook is. Hier wat minder uitbundig dan wat we net zagen aan de voorkant van het huis. De bekende ronde trappen hier, verschillende plateaus. Waar allerlei kleine plantjes tussen de treden mogen groeien. Vooral Erigeron carvinskianus, of Mexicaans madeliefje.